Pek. Dat is maar nog een t-shirt van Pek. Pek. Ja, we gingen daar wel in de Delta. Maar dat is maar een shit nog gewoon. Er zit een meneer, daar ben je een reclameboer daar. Hartstikke leuk dat je me moet opnemen trouwens. Geweldig. Hartstikke leuk dat je me showen. Nou, dit is een video van de Friese Vlogger. Goeiedag meneer. Hey. Hij jongen een t-shirt met Pek erop. Ja, dat is ook ja. Ja, mooi. Vroeger hier een man nou bij ons in het dorp in Van Waarden, die heette Ekpack, of die Heatpack, die leeft nog steeds. Pieter Ilke Kloetstra heette die. Hoe is een t-shirt doen, dat is van Pack. Maar waarschijnlijk net van die Pack, maar goed. Ja, hier zit dus een man hier, daar ben je de reclameboer. Die zit daar te appen. En er zit meestal van een handhaving, die zit daar echt daar. En die wil ontbellen. En ik schat ze in dat die man, die daar bij de reclameboer zit, dat die BMW X5 daar, dat die van die man is. Dus laten we even de stitten oerstekken, dan kunnen we in ieder geval verifiëren of dat zij is. Oh ja, het is die BMW daar. Zus die BMW daar, dat is het. Die man had autoproblemen. Zie je dit stil, dat zit er dingen in. Oh jeetje hier, nou, we zijn gewoon hartstikke kapot rijden hier. Ik heb het best. Ja, is mis man. Zie hier, dit is een BMW hier, een GL. Nou, die auto is ook wel 24 jaar oud, denk ik. Kun je weer oerstekken? Ja? Nee, wat je bliksem. Denk erom. Oh, meneer. Ja, hallo meneer, hoi. Ik wil wel even op vlog. Ja, du was in op een vlog? Nou, zei ze dus. Hoi. Ja, hoi, is dat alles wat zei ze? Wat, hallo? Hoe gaat het? Ja, goed, en met die? Ja, goed hoor. Denk je dat dit op TikTok komt? Ik zou net weten, joh. We stonden wijs net aan. Wat? Ik kan geen Fries. Oh nee? Nee. Maar we stonden wijs net aan. We stonden daar. En waar ga je naartoe? We gaan nu de stad in. Naar de kermis? Jawel, denk het wel. Even kijken daar. Om wat te doen? Voor alles wel. Gewoon een beetje kijken, rondlopen en in die dingen daar. Hé Bram, kijk daar die auto. Ja. Maar mag dit op TikTok komen? Je was graag op TikTok? Wat? Jij wilt graag op TikTok? Ja, als kan wel. Mag het wel van je ouders? Tuurlijk. Oké. Mag het dan op TikTok? Nou, misschien wel. Is goed. Maar dan hier leefje naar Femke daar. Femke die doet dat. Mag ik op TikTok? Vast wel. Dat is dan voor wij van het antwoord. Ja, mag wel. Is goed. Heb je nog verder nog iets te vertellen? Of, Fijne dag nog. hoe gaat het met je leven? Ja, gaat wel goed. Lekker warm hier. Ik op vakantie en ook niet. Waar ga je naartoe op vakantie? Frankrijk. Lekker, en waar dan in Frankrijk? Parijs volgens mij. Bij die hele hoge toren. Dat is Parijs volgens mij. De Eiffeltoren bedoel je? Ja, daar. Weet je, wat gaan jullie doen dan in Parijs? Zwemmen, denk ik. En daar gewoon vakantie. Weet je wel wat de bijnaam is van Parijs? Nee, eigenlijk niet. De stad van de liefde. Ja, Bram. Komt perfect uit. En ook voor Bram. Bram gaat mee. Gaat Bram ook mee? Wie is Bram dan? Ben jij Bram? Bram is die man met die mooie zonnebril. Bram zonnebril. Wat heb je een mooie zonnebril, Bram? Ja, hij is koude. Wat zei je? Hij is koude. Wat is hij? Koude. Dat is gewoon mooi. Oké, ja, dat versta ik niet, jongen. Ik praat Fries, hè? Ja, ik niet. Waar is die bril bij dan? Huh? Waar heb je die bril vandaan? Snipes. Wie is een vlogger? Hey man! Nou, we gaan even verder, jongens. Wat meurt je trouwens in één keer? Ja, benzine. Ja, benzine lucht, ja. Die man lijkt benzine, joh. Oh, ze zijn benzine aan het bivullen. Of zit hier nog maar een lege tank hier? Nou, datzelfde. Ze zijn nog best aan het bier. Ja, ze zijn bij de roken, inderdaad. Kerst dan best niet te roken, man. Zit die man roken wat roken, maar zeker er ook nog dicht een piesje dat. Die zit te roken. Oh, het lekt ook helemaal. Hé, meneer, kijk daar dan. Oh ja, daarom. Dit komt er daar weer uit. Hé, meneer, daaronder komt het eruit. Ja. Gaat je geld, geef maar de benzine. Ja, dan werd wel heel veel ouder inderdaad. Je rijdt 1 op 3, denk ik. De drippen, de roeken, de stonkeltje ik zag. Jongen, die man die gooit aan zijn... Die man die gooit aan zijn peukje even voort. Hij is een beetje achterloos. Zo. Nou, een kleer, huppakee.
Hier, jongen, die is mooi, jongen. Oh. Denkt u dit jaar 20k? Wat zei ze toen? Denkt u dit jaar 20k te krijgen? 20k? Ja, ik denk het wel. Ja? Denk jij het ook? Ja, ik denk het ook. Ja, ik kijk u altijd met mijn familie. Oh, wat leuk, hè. 20k wat? Wat bedoel je met 20k? 20k volgers? Abonnees, ja. YouTube of TikTok? YouTube. Want ik ben daar geabonneerd. Oh ja, dat is best wel best. 20k abonnees. Dan met de meesten die no sjoggen, maar het leuk, maar abonneren natuurlijk. Ja, dan moet je wel even abonneren. En waar komst toe bij? Wat zei je? Waar kom jij vandaan? Oh, ik kom net van Bijsnauwdee. Ik woon hier gewoon in Leeuwarden. En ja, mijn middelbare school kom ik hier even. Ik ga zo naar de kermis. Oh ja, wat ga je doen met de kermis? Ja, de breakdance. Daar ga ik lekker in. Dat is echt wel het leukste ding daar. Ja, dat vind ik wel. Ja. Geeft me altijd weer een beetje pep. Beetje pep. Ja, gewoon een beetje adrenaline. Heb je dat nodig? Ja, eigenlijk wel. Ja, na een saaie schooldag wil je graag wel wat adrenaline. Beetje pep in het lijf. Ja. Ja. Ik snap het wel, jongen. Ik snap het wel. Nou, we zullen kijken of deze meneer met zijn BMW nog een beetje weg kan komen. Maar... Ja, het druppelt gewoon eruit. Dus er ook zoiets met de... Vertel ons wat je ziet. Ja, nou, ik zie een auto. De benzine is op, dus ze zijn gestopt. Ze zijn met 3 mannen. Ja, de handhaving is gekomen om ze te helpen. Maar het schijnt dat ze, als ze nieuwe benzine instoppen, er iets lekt onder de motor. Vast, ja, ik weet niet echt precies wat. Maar dat lekt nu gewoon. Ja, inderdaad, ja. Nou ja. Nou, is dit wat, ja. Hem slepen ze dat ding gewoon uit, denk ik dan. Kom gewoon mijn sleepvoertuigen weg met dat ding, of niet? Ja, het is alleen heel druk. Het is maar het wc-papier erin. Een van de drukste wegen in Leeuwarden. Ik heb begrepen dat het Zuiderplein hier is het drukste kruispunt van het oud. Ja, dat is het ook echt. Oh, een stoeltje naar benzine hier. Nou, wat zei het? Het is ook heel slecht voor de mensen die een afspraak hebben en naar hun werk moeten. Daar denk jij aan? Ja, eigenlijk wel, ja. Dat is wel sociaal van jou. Dank u. Ik denk aan al die mensen die nog ergens naartoe moeten, die een afspraak hebben. Heb je zelf een afspraak of niet? Ja, ik heb zometeen een concert waar ik moet optreden op school. Als wat dan? We hebben een benefietconcert en ik zit in het koor daar. Als zanger? Ja, als zanger. Ja, daar hebben we een optreden om geld op te halen voor Save the Children. Dat is een organisatie die kinderen helpen, bijvoorbeeld in oorlogen. Ze hielpen laatst kinderen in Oekraïne. Nu doen ze ook Gaza. En ja, dus we proberen wat geld op te halen. Ben je een goede zanger dan? Alleen met het koor, alleen niet echt zo goed. Nee, dus als ik jou nog vraag van, hey, zing eens een stukje, dan wordt het lastig. Sorry, dat kan ik Nee? niet. Maar je moet straks toch ook zingen? Je moet een beetje inzingen nu. Ja, dat inzingen. Laat eens even horen, wat zing je zoal? Nee, ik kan echt niet zingen zo op de camera, dat durf ik echt niet. Nee? Nee, meestal zit ik gewoon met mijn koor, dan heb ik het met mijn vrienden en dat durf ik dan wel. Maar Een alleen, beetje verschuilen achter de rest. ja, alleen dat durf ik nog echt niet. Als ik je zo inschat, ben je geen bas. Nee, ik ben een sopraan of een alto. Ik doe meestal sopraan op deze school, maar alto kan ik ook gewoon. Sopraan omdat ze hier nog sopranen nodig hebben. Sopraan is wat hoger, toch? Of niet? Wat is het ook alweer? Ja, dat is de hoogste. Dan, Ik ben meer een bariton. ja, dat denk ik ook. Geen bas. Nee, zeker geen bas. Bariton. Ja, Bariton eier. en het klinkt cooler. Wat zei je? Het klinkt cooler. Wat klinkt cooler? Bariton. Dat klinkt cooler dan bas. Ja. Bedoel je dan qua woord of qua stem? Ja, woord. Want echt, bas is gewoon, yo, bas. En je zegt, yo, bariton, alsof het een titel is bij je. Ja, zo ja. Ik ben Eduard Bariton. Barry. Ik ben Barry en ik heb een ton. Nou jongens, ik loop toch maar die BMW. We gaan weer verder. Hey, nou, veel plezier op de kermis en veel succes met benefiet, hè? Dankjewel, ja. Dat is maar de sterren van de hemelsjongemeist. Ja, nog fijne dag. Ja, dankjewel doe ik, hè? Hoentje. Dit is Femke Iris, die maakt het tegenwoordig uw reels en shorts voor de TikTok. Hoe gaat het nou? Ja, wel goed. Ja, ik heb ook wel een beetje een cheatcode, hè? Maar dat moeten we natuurlijk niet vertellen. Daar is er niks van, maar doe praat geen Fries. Nee, ik ken wel een liedspietje. Ik ken het wel versteen. Maar Kun je praten? ja, nou, een klein beetje. Liedspietje. Durf het niet, hè? Nee. Maar uiteindelijk, als ik klaar ben met de stage, kan ik het wel, hè? Dat is waar we de hand op hebben geschud. Ja, dat gaan we afsprutsen, hè? In het contract. Ja, Als geen voldoende op een stage. nee, inderdaad. Oh, gaan we het zo spelen? Ja, zal ik even spelen, ja. Geweldig. Ha, goeie meneer. Wat had je ook kocht?
Molton voor mijn nieuwe bed en 2 dekbeds overtrekken. Bij de Zeeman. Ah, bij de Zeeman. Ja, dat is gelijk goed keer, denk ik. Ja, €6 per geval. Niet duur, hè? Nee, dat is helemaal niks. Nee. Dus ik ben een tevreden man. Ja, maar de komende dagen wordt het warm waar. Hoe hou je het dan lekker koel op bed? Nou, gewoon een raam open. Ik heb er niet zo last van. Kijk, 30 graden vind ik te veel, te warm. 25 vind ik nog wel aangenaam. Maar jij hebt het niet in de hand, hè? Nee, zeker niet. Ja, je kan een airco zetten of zo. Dan drink je wat meer malt en wat stoel op de benen op de bank. Malt? Malt, ik vind malt heerlijk. Malt bier? Ja, malt 0.0 of 2.0. Wat zijn jullie van? Ik heb een YouTube-kanaal, de Friese Vlogger. Wat leuk, wat leuk, wat leuk. Ja. Jij bent de redacteur? Ja, zij is de producent. Aha. En waarom moet het vanavond erop? Vanavond? Ja, op de Friese Vlogger op YouTube. Oh, wat leuk. Ja, ik kijk veel YouTube, leuk. Oh ja, kent u de Friese Vlogger wel dan? Nee. Ik kijk alleen maar muziek van de Kings, de Stones, de Beatles, de Who. Ik ben muziekman, ik heb muziek gemaakt. Jongens, succes. Ja, dank u wel. En succes met de Moltons. Ja, doeg. Ja, tot ziens. Ik zou even de groeten aan mijn collega's. Oh, ja, de groet nog. Waar is de groet nog? Handy ben jongens. Succes nog even op het werk. En de groeten hè. We zijn bestaan op het werk. Ik heb een lekker half dagje vandaag. Ik had nog wat tijd voor tijduren over. Ik denk, ga lekker van het mooie weer genieten. Ja, dat snap ik wel, dat is fantastisch mooi waar. En naar de kermis? Hey, nee, niet naar de kermis. Even naar de markt. Haal ik mijn brood even en de beste hè. Ja. Ik wens jullie nog succes. En een goede dag vandaag. Ja, dank u wel. Ja, dat doe ik hè. Beste hè. Ja, wat Jen. Hoi. Zullen we even zien hier. Oh. Wat? Ja, dames en heren, die laatste aardbeidjes hier. We hebben 2 dozen voor €5. Doe best de marktrazer. Ja, wij komen niet uit Friesland, we kunnen geen Fries. Nederlands. Maar hoe doe je dat nou, dat marktschreeuwen, zou ik maar zeggen? Ja, dat doen we eigenlijk, wij hebben het geleerd van een wat oudere man. En hebben eigenlijk altijd zo voortgezet. Ja, wij zijn een van de weinigen die het nog doen. Niet zoveel mensen doen dat meer, dat schreeuwen op de markt. Nee, dat blijven we altijd doen en mensen zeggen dat ook hoor. Als je niet had geschreeuwd, dan waren we zo doorgelopen. Ja, hè? Ja. Ja, dan lopen ze zo door, ja. Lopen ze zo door. Als je niks zegt en mensen weten niet wat je verkoopt, voor welke prijs, dan lopen ze zo door. Wat is nou de aanbieding dan? Wat moet je nu dan beschreeuwen? Aardbeien, aardbeien. We schreeuwen alleen aardbeien. Aardbeien de hele dag. Ja, we nemen flinke ladingen mee. Het staat altijd helemaal vol. En we gaan pas naar huis als het op is. Dus de hele dag schreeuwen. En wie heeft nou de beste stem hier? Wie heeft de beste stem? Dan moet u naar die jongen gaan met dat zwarte t-shirtje aan. Dirk! Kom maar even erbij, jongen. Kom maar even bij. Dirk die had de beste marktstemskind. We noemen hem ook al Ja. linkse Leendert. Wat? Linkse Leendert? Het schijnt dat jij de beste marktstem hebt. Nou ja, dat volgens hem wel blijkbaar. Ja, zeker weten. Wij schreeuwen lekker rond. Want uiteindelijk, aan het eind van de dag, als je je mond houdt, dan verkoop je misschien wel de helft van wat je doet. Als je gewoon een beetje leuk meeschreeuwt. En mensen vinden het ook leuk om te horen. Wat oudere mensen die lang niet op de markt zijn geweest. Nou ja, op een gegeven moment, ze lopen voorbij, zeggen allemaal, oh wat leuk, dat zie je nooit meer op de markt. Mijn grootvader is ook op de markt begonnen ooit. En nou ja, het eerste wat hij zei toen hij langskwam, was, ik hoor geen geschreeuw jongens, er moet meer geschreeuwd worden. Dus lang verhaal kort, het hoort er allemaal bij. En het gebeurt te weinig tegenwoordig. Ik wil het graag horen. Hebt u nog een zinnetje of zo? Of, Uiteraard. We gaan al de hele dag zo. 2 voor 5. Die heerlijke Hollandse aardbeien. 2 bakken voor maar €5. Ja, zo doen we dat. En die lekkere fruitpakketjes. Met 2 aardbeien en een frambozen van mango. Voor maar €6. Ja, voor maar €6. Ja, zodoende. Ik hoor het, ja, nou, hartstikke goed hoor. Hey. Kijk, en daar gaan ze al, hè? Kijk, daar gaan ze al. Ja, daar gaan ze al. Ze vliegen zo de balie over hoor. Kom maar, man. Hoorden jullie het nog wel eens vaak geschreeuwd op de markt? Of ook nooit hè? Nee, weinig inderdaad, ja. De marktschreeuwer, ja, dat is net echt... ik ken wel de damschreeuwer, maar de marktschreeuwer, nee, dat... Nou, bedankt, hè. Ze staan nog terug, hè. Hallo mevrouw, maak je wat vreetje? Ja hoor. Wat had je gewonnen op een kermis? Ik heb het niet gewonnen. Sander heeft het gewonnen voor me. Oh, die vriend had het voor die won? Nou, het is niet mijn vriend. Wat aardig. Oh, net die vriend. Nee, dat ken je natuurlijk ook. Hè? Dit is gewoon een die heel aardig voor die is. Ja, precies. Vind ik ook, ja. Ja. En wat is het nou dan? Het is een teddy. Het is een teddybeer. Maar wat ongelooflijk. Wat was er voor dwan eigenlijk om deze teddybeer te winnen? Nou, je moet een soort touwtje doorknippen. Je moet geldregels gooien en dan moet je een soort touwtje doorknippen met het spel. Waar zit het spel dan? Hier op een kermis zitten? Ja, gewoon op een kermis. Doei! 1 touwtje maar of meerdere? Nee, eentje gewoon. Ja. Dus je hebt 1 touwtje doorgeknipt en dan kreeg je in één keer dit? Ja, zeker. Is dat dan geluk of moeten ze er gewoon vanaf? Ja, dat doe het elk jaar, dus ik ben er wel een beetje ervaring geworden, ja.
Oh, je weet precies welk touwtje je moet hebben? Precies welk touwtje ik moet hebben en waar ik precies op welke lengte ik moet pakken. Jeetje, je bent wel echt een kenner. Je hebt voor maar 1 touwtje te zien en je hebt gewoon de hoofdprijs. Zeker. Ongelooflijk zeg. Ja. Lekker bezig. Straks nog een keer. Straks nog een keer. Dan voor mezelf. Snap ik. Nou, leuk. Succes ermee. Bedankt, fijne dag nog. Hetzelfde, hè? Moet zijn. Hoi. Nee, wat gebeurt hier, jongen? Dit is ook een kermisattractie, maar deze mag nog opzetten worden. Dus dan ben je een kermisattractie aan het opzetten. Dit is een soort de alternatieve kermis. De Omme. Ja, natuurlijk, ja. De Omme Yin 2000. Dit is een soort kermisattractie. Het ziet er misschien een beetje simpel uit, maar je maakt het heel hele lucht in. Het is een soort van Booster Max, maar heel langzaam. Maar goeie. Wat voor kermisattractie ga je ook hier, hè? Wil je er even in? Ja, ik wil er wel even in, ja. Ja, ik heb erin. Nou, oké, even in deze kermisattractie. Dit is echt zo'n euro per steek aan hen. Is dit een Friese volk? Ja, klopt, ja. Jeetje, jongen, dit is wel een heel cool ding, dit. Ja, maar nee, dat kan wel niet, toch? Ik wil deze attractie wel in mijn maatje hier. Wat een leuke attractie, dit. De Omme. De Omme 2100. Ja, maar mag je schilderen of zo? Wat mag je? Ja, schilderen. Oh ja, dan mag je in de hechting. Hè? Want ik zei juist van mijn collega hier bovenop inderdaad, of net? Of is er dek? Ja. Ik denk, jeetje, die haalt heel veel Ga er capriolen. even in, dat Ja, lukt mag zo. er even in? Ja, moet je even vanaf boven verslag doen. Ja, maar ken Femke mij dan? Dan moet de kamervrouw kennen mij. Ken dat denk ik net? Zeker. Ja? Maar dan was het eerst allemaal trotting, hè? Zo, ja. Oh. Ja, dan moeten we erin staan. Ja. Oh, dit wordt de mooiste attractie van de tijd, denk ik dit. Oh. Nou, we zitten erin, ja. Maar dan komen we het warm kerst door de tijd van. Oh, oké, nou zo. Ja, ik ben er klaar voor. Doe ik? Nee. Ja, natuurlijk wel. Oh, bliksem hier. Nou, gaat best. Ik ga wel een beetje snel, hè? Want... Ik ken wat hard, hoor. Denk ken wat hard, hoor. Ja. Nou, ik niet. Hier is voor het laatste nice in Jonje 83. Dit is mooi. Zo, dat is de Booster Max, zeg. Zo. Maar wie geen volle hudden? Zullen we het doen? Ja. Bliksem, weer heen maar boven hier, jongen. Denk je wel om een tretje, hier, hè? Oh. Oh, nog naar boven? Oh, we zijn er iets omheen, jongen. Dat denk ik ook zo. Is het zo? Oh, nee, dat maakt niet aan, hè? Oh my god. Wat? Ik heb een klein beetje hoogtevrees. Oh, liet beetje man, hoor. Dat is een goed apparaat, denk ik. Ja, een knap erom, joh. Je hebt er wat trotten heen, had ik het idee. Ik vind het niet leuk. Ja? Oh god. Ik denk dat we weer om maken, hè. Ja, dat is leuk, hartstikke leuk. Wat een attractie, hè? Ja. Dat is wel echt deertsangst nou, hè? Ja. Ik denk dat dit nog enger vindt dan het Booster Max, denk ik. Ja, ik denk het wel. Hoi. Oh, ik het hudder omleeg dan. Ik weet dat die veel meer kent. Ja. Nou, wat een mooie attractie dit. Bliksem. En ik kan straks ook keer nog. Goed, zo maar. Ja, wat is het Franske weer? Ja, wat doet hij nou dan eigenlijk? Hij trekt dan zijn leen te maken met een tablet in de hand. Zo. Geweldig. Wat was vooral aantrekkingskracht bij oudere vrouwen? Vaak genoeg moeders inderdaad die reageren onder mijn video's. Ja. Ja, waarom dan? Nou, ik denk dat het komt door de mat en hun visie naar de jaren 80. Ik denk dat is wel een mooi bosje hier. Er was gisteren een vent in de kroeg die zei: je hebt voor 10 man haar op je hoofd. Dus... Ja, nee, ik wil zo'n oud lenen wel, maar. Moet je wat lenen? Ja, wel. Is goed, ik ga 12 juli ga ik naar de kapper. Dus als je wat moet hebben, dan... Ja, inderdaad, maar is net alles eraan skeren, toch? Nee. Ik ga gewoon voor een korter matje. Iets wat meer zomers is, denk ik. Maar is er een soort kanaal of zo in hier of zo? Nee, gewoon mijn TikTok-account en dan maak ik allemaal video's op. En dan maar net wat mij uitkomt, eigenlijk. Dus, en dan komen al die hitsige vrouwen uit Amerika. alle hitsige famkes uit Amerika, ja. Oh, famkes, ja, dat vooral, ja, ik begrepen. De vroegere famkes. Ja. De famkes uit de jaren 80. Van de good old days. Ja. Dat was een beetje een ethisch look, denk ik. Met men? Dat was een beetje een ethisch look. Ja. Weet ik niet. Ja, zo? Ja, weet ik. Ja. Weet je, er zijn ook mensen die zeggen, oh, dat is niet echt ethisch. Maar ik doe wel mijn best. Zeg maar.
vind dat toch het mooist. Nou, snap ik, ja. Nou, leuk. Dankjewel. Ja, nou, we zullen dit weekend even naar de merken. Naar de merken. Naar de merken. Leuk man. Goeie idee. Ja, nou, succes hè. Hetzelfde. Dat wordt er ook al de vorige keer, had ik het idee nou. Meestal verwacht dan natuurlijk mijn eigen camera, dus dan kijk ik wel op spuitje. Hè. Dus, oh, er zit er wat in. Meneer. Zo, meneer, wat zeg je? Zo. Ja, zie je dan, ja, meneer. Alsjeblieft, hè. Zo, ja, helpen, hè. Dan gaan we goed bezig. Goed bezig. Alleen die oren zitten nog heel vol, dus die man die zit waarschijnlijk onder drinken. Maar gaan we oppakken. Gaan we oppakken. Dit is dus het apparaat waar iedereen door had, hè? De breakdance. Dit is geweldig. In recht, het wordt helemaal een getver. Mevrouw, zie je ook even in de breakdance? Nee. Nee, die gaat dus net in. Oh, Shane, dan gaat de hut, hè? Dan gaat de hut. Maar Shane, jong. Get je mal, ja. Jeetje. Ik hè? Met mij de microfoon? Ja, zullen we het dan? Ja? Gaan we er even in? Was je er direct in? Nee? Nee? Ik denk dat die camera ook. Dan neemt de microfoon wel even mij. Dat is wel, ja, dat is Jasmin wel, denk ik, hè? Ja. Nou, dan mag we er even in, maar dan mag we even een kaartje geven, denk ik. Ja. Kom op, Friesland! Denk wel, we hebben net een hè? 4 ritten is €15. 4 ritten? Ja, 4 ritten. 4 ritten? Nee, 12, hè? Doe maar 12. Ga er niet dubbel in. Hoe goed zo? Oh, super. Nou, claim zat. Nou, te gek. Als je een beetje leuke positieve reclame maakt, vind ik het goed. Sowieso, ja. We gaan weer een gratis kaartje krijgen, maar een positieve reclame. Dit is superleuk. Geweldig. Wat een geweldig. Ze gaan eraan in, hè? Geweldig dit. Mijn vriendin die zei vorige keer al dat ik erin moest. Ja. Want die zei, ik zeg les van je recht. Ja. Maar ik moest positief zijn, dus waarschijnlijk net. Ik ga gewoon een stevige recht. Ja. Zoals normale mensen gaan. Ja. Hoe was het? Ja, heel erg leuk. Mooi. Nou, dan maken we er nog maar in, toch? Kunnen we erin? Oh ja. Ik denk dat we in dit bakje moeten. We moeten in dit bakje, want deze mensen zijn heel blij te krijgen. Oh. Yes. Moeten wij zo tegen ons kaartje geven? Nee, goed net. Ik ken de microfoon wel beter horen, toch? Ja, je kan hem wel vast houden. Oh, mooi. Alsjeblieft. Oh, dankjewel. Zit ik hier aan het filmen, hè? Wat ik even, jongens. Het is heel hevig. Heet als. Ja, jongens, graaien. Oh, bliksem. Oh, tegenop, jong. Oh, jong. Oh, ik denk zijn hasses. Die man die liet alles vallen. Zo, je wacht. Oh, netjes, dat is netjes. Hele aardige uitbater hier. Hier jongens, net nog 2 kaartjes. Hier wacht, dan gaan we deze man even alle kaartjes weer vooruit. Oh jeetje. Ah, het is echt warm, hè? Ja. Zo, dames en heren, dat wordt het. Gaat goed? Dat gaat jou wel goed hier, hè? Dit bakje. Ja, zo, dan kunnen we. Ja. We zijn nu hier, we zullen haast, ja. Ja, nee. Oh, bliksem, peper steeds. Ja, nog iets harder. Oh, kom maar in. So long for the contact. Wat verdorie is dit? Ik heb best wel hut, Femke. Wat verdikke me. Hel je me eruit? Ja. Hel je me eruit? Alsjeblieft, hel je me eruit. Hel je me eruit. Zo, rietjes. Ja.
Jesus Christ. Oh. Ah. Jezus. Zo, ik ben draaierig. Wist je nog? We zullen Femke opzoeken. Ben je er net draaierig of zo? Nou, eerst maar een recensie hè, van de breakdance. Hè? Nou, wat vond je ervan? Draaierig! Het voelt wel alsof ik oprecht aan een breakdancer was. Ik denk dat dit wel echt zoveel dan breakdance waarschijnlijk. Als die dorst. Jeetje, ben inderdaad ik wel draaierig. Ja, ik moet ook even aarden. Even aarden. Jeetje, Dat is wel leuk. Ja. Dat is Ja, het is wel leuk. mooie afsluiter van de week. Ja, heel mooi afsluiten van de week. You know bad. Goeie, kan ik jou helpen? Ja, is dit het museum bij je pischicken, hè? Uiteindelijk wel, denk ik. Ja. Ja, dat meen ik. Maar de merken wie hier was altijd aan deze kant. En de merk is nou daar en de merken is daar. Ja, de merken daar. Dat hou ik van aan. Maar dan moeten we nou op de andere kant hier verder denken om wat wetter kwijt te Ik denk dat daar de ingang is. Ja. Nou, dan komt de dag wel weer goed. Nou, En mooi. maak het net kapot, hè? Nee. En geniet van het leven. Het duurt maar even. En onder 100 jaar zijn we allemaal dood. Dus geniet van het leven. Duurt maar even. Je doet het best. Ja, nou Joek hè? Ja, Succes! Komt dit op Friesland? Nee, ik ga een YouTube kanaal, de Friese Vloggen. Oké. Ja, moet je hè? Fijne dag. Dat is mooi van de Friese taal hè? Daar is de merk en daar is de merken. Snap je het nog? Leuk om te zien aan deze video van de Friese Vloggen. Vond het leuk om toen omheen. Als me eerst abonneer dan op de Friese Vloggen. Hier vooral de breakdance zien, dat is echt fantastisch. Net in de laatste plaats dat er meer een gratis kaartje jongen had. Dat mag natuurlijk positief wezen. Er is verder niks met mijn broek gebeurd, die zit heel intact. Niks los. Geweldige attractie. Ga erin, de breakdance. Zul je mijn vrouw maar wat kunnen vreden? Nou, wat zei je joh? Is nou alweer een slavin? Een slavin? Nee, dat is Ze zoeken het neer wel, ja, stagiair. stagiaire, nee. Want ja, toen die jongen beviel die niet, dan was die uit gestageerd. Die is ergens ooit gestationeerd. Oké. Nee, die Bram ding, hè? Bram weer dat. Ja. Dit is Femke. Sinds wanneer is jouw skeerapparaat kapot? Nou ja, weet ik eigenlijk. Ik ga geen De skeerapparaat. laatste keer dat we me gesproken hadden, dat was daar, bij die brug. Nee, ik ga een tondeuze hakken, maar ik ben te lui. Oké. Nou, ik heb wel eens niet zoveel te vertellen, maar ik dacht, god, er staat hij weer te kletsen, hoor. Hé, jongen. Je hoort wel in de gaten. Andere keer. Ja, is goed hè? Nou, nog een weekend hè? Ja. Moet je? Goeie. Ja, goeie. Geweldig.